Nicky en Erik, vandaag gaan jullie elkaar het jaarwoord geven, de dag van jullie huwelijk. Een hele bijzondere dag. En ook wil ik speciaal welkom heten aan jullie ouders. Want voor jullie is het ook namelijk een speciale dag. Het is toch je kind wat gaat trouwen en de bevestiging van hun liefde vandaag maakt dat dit ook voor jullie een emotioneel moment is. Lieve Erik, zo'n 9 jaar geleden kwam je in mijn leven. Liefde op eerste gezicht? Nee, dat was het voor ons beiden niet. Een bijzondere klik, dat hadden we meteen. Een band alsof we elkaar al jaren kenden. Een vriendschap tussen ons was al snel. Het flirten volgde niet veel later. De vonk sloeg over toen jij mijn hand op mijn been legde tijdens onze eerste dubbeldate. Je liet mijn hart opeens sneller kloppen. Vanaf de eerste keer dat we in elkaars ogen keken, wist ik dat jij speciaal voor mij zou zijn. Een persoon die liefdevol is. Een persoon die sterk is. Maar vooral heel erg zorgzaam. We weten precies wat we aan elkaar hebben. We vullen elkaar aan. En zijn er voor elkaar in goede en in slechte tijden. Jij hebt alles wat ik nodig heb. Om me terug te fluiten als iets niet goed gaat, maar ook een schouder om op te huilen. Ik beloof je dat ik er altijd voor je zal zijn. Ik beloof je dat ik je zal steunen in alle stappen die je wilt gaan maken. En ik beloof je dat ik voor ons gezin zal gaan zorgen en deze zal beschermen. Jij bent mijn pipi en dat zal je de rest van mijn leven blijven. Ik hou van je. Vandaag beloof ik jou, in voorspoed en in tegenslag, er te zijn als je valt. Je een hand toe te reiken en je overeind te helpen. Je aan te moedigen, toe te juichen, je uit te dagen je eigen grenzen te verleggen. Met je te lachen, met je te huilen, je te knuffelen en je lief te hebben. Ik zal ons voorop stellen. Je beste vriend zijn, je levenspartner, de moeder van je toekomstige kinderen, je vrouw. Lieve Erik, ik hou van je. Jullie willen niet als vriend en vriendin, maar als man en vrouw door het leven gaan. Omdat dit ook zo voor jullie voelt. Het voelt als een bekroning op jullie relatie, denk ik. Dan verklaar ik als ambtenaar samen trouwen in de naam der wet dat het huwelijk tussen Erik van den Bogen, Nicky Pistorio en Bartels is gesloten. En Erik, jij mag je bruid niet missen.